Beste collega's, VOCAN zit volop in een overgangsperiode, qua structuur, maar ook op logistiek vlak. Op dit laatste vlak gaan we de komende periode verschillende acties ondernemen. De ene actie zal al zichtbaarder zijn dan de andere. De eerste actie noemen we het VOCANist. Het VOCAN-huis wil in de eerste plaats voor al zijn ondersteuners en bezoekers een warm en veilig nest zijn. We lichten dit even toe aan de hand van het woord nest. In nest staat de letter N voor nieuw. Hier, in dit huis, in dit nest, mag je zijn hoe jij bent. De E staat voor eigenheid. VOCAN groeit, maar blijft trouw aan zijn visie. Ook de eigenheid van ieder zijn uniek persoon. Iedereen mag er zijn. De S van samen. Zonder de ander, zonder elkaar, zijn wij niets. De T van thuiskomen. Een beetje warme huiselijkheid en mogen landen, om dan verder uit te vliegen. Waarom vogels? Die vogelsymboliek is al langer in gebruik bij VOCAN. Denk maar aan landen, onze vliegenden, vliegen, ieder zijn eigen geluid, samen broeden op iets, de vleugels uitslaan en toch weer terugkomen, herbrommen en weer verder vliegen. Ook zijn vogels kleurrijk en hebben ze net als onze ondersteuners unieke eigenschappen. Waar gaat het nu eigenlijk allemaal over? En wel, is het niet leuker om te kunnen vergaderen in de Kolibrie, de Nekster of de Uil, dan in de Pastorijstraat 4, eerste verdieping, rechtse lokaal? Daarom gaan we alle lokalen van een vogelnaam voorzien. Jullie gaan deze mee bepalen. Er zijn 9 lokalen te benoemen. Vanaf nu krijgen jullie 4 minuten de tijd om de QR-code te scannen en jullie top 3 te kiezen.
De gekozen selectie zal binnenkort aan de lokaaldeuren verschijnen. Merci en vlieg erin, hè.